Welkom bij het weekoverzicht van RTV Losser en Hallo Losser. Met deze week subsidies, smakelijke fietsroutes, pis en kort nieuws. Subsidies. In 2022 krijgen we meer subsidies. De gemeente Losser verhoogt in 2022 het jaarbudget voor de incidentele en waarderingssubsidies ten opzichte van 2021 met 10%, een verhoging van €32.000. Dit bedrag loopt in 2023 nog verder op. Alle verenigingen in Losser die nu een subsidie per lid ontvangen, krijgen met ingang van 2022 daarnaast een vast subsidiebedrag van minimaal €500. Carnavalsverenigingen vallen daar nu ook onder. Daarnaast zijn er, op aanvraag, incidentele subsidies beschikbaar voor specifieke activiteiten. De voorgestelde wijzigingen moeten bij de vaststelling van de voorjaarsnota en de programmabegroting definitief worden bekrachtigd. De gemeente heeft een overzicht opgesteld van de verschillende beschikbare subsidies. Dit overzicht, de aanvraagprocedure, aanvullende informatie en contactpersonen zijn terug te vinden op www.losser.nl/inwoners/recreatie/sport/en/cultuur/. Smakelijke fietsroutes. Prachtige fietsroutes in samenwerking met de lokale horecaondernemers. Losser en omgeving kent enorme diversiteit in landschap en restaurants en het maakt deze routes tot een unieke belevenis. Niets heerlijker dan met een mooie weer door de natuur te fietsen en heerlijk genieten op een terrasje. 5 gangen bij 5 verschillende restaurants. Sportief en culinair genieten van 5 gangen bij verschillende restaurants in de regio. Bij het fietsdiner van €39,50 zit het volgende inbegrepen: koffie met lekkers, voorgerecht, soep, hoofdgerecht en een ijskoep. Ook er is een fietsroute met 3 stops voor gerechten, kosten €27,50. Ook er is ook happen en tuffen, een autoroute van 120 kilometer door Noordoost-Twente met onderweg de stops. Voor meer informatie, visit delutte-losser.nl. Nieuwe BIS. Centrum Management Losser en gemeente ondertekenen nieuwe BIS. Op woensdag 7 juli hebben het bestuur van CML en het college van BNW van Losser nieuwe uitvoeringsovereenkomst bedrijven investeringszone genaamd BIS ondertekend. Hiermee is er een wens van vele ondernemers vervuld. Wat is een BIS? Een BIS zorgt ervoor dat een groep ondernemers in een afgebakend gebied investeert in de kwaliteit van hun bedrijfsomgeving. Ook werkt het als bindmiddel tussen individuele ondernemers. Met de ondertekening steunt het college van BNW het verzoek van CML om de BIS in Losser de komende 5 jaar voor te zetten. Marcel de Jong is voorzitter van CML. Wij betalen als ondernemers om ons centrumgebied te verbeteren. Een gasvrij centrum voor elk wat wils. Wethouder Harry Nijhuis werkt hier dan ook graag aan mee. Een draagvlakmeting is noodzakelijk en een tweede voorwaarde. Alle gebruikers van onroerende zaken mogen stemmen. In september zal er een besluit worden genomen. Kort nieuws. Kim Kutte gaat een signeersessie doen in de winkel van Primera Marcel. De biografie heet Niet het mooiste meisje van de klas. Een mooie promotie van het boek. Het is op 17 juli op een zaterdag van 3 tot 5 uur. Op Facebook is een winactie opgenomen van de pagina Primera Marcel. Speeltoestellen. Op Erve Krasenberg zijn mooie houten speeltoestellen geplaatst. Voor hout is gekozen om het geheel in de omgeving te laten opgaan. Joep Bode, de voorzitter van het bestuur, zegt de toestellen hebben te kunnen realiseren met verschillende donaties uit Losser. Veel vrijwilligers en ook de beugelrieders hebben goed geholpen. Een paaltje met donateurs werd onthuld bij de toestellen. Dit was het weekjournaal van RTV Losser en Hallo Losser. Dankjewel voor het kijken en graag tot de volgende keer.